GroupMe, Kik Messenger, Discord, Instagram, TikTok, Tumblr, Twitter, Tinder, Houseparty, LiveMe, YouNow, Snapchat, Whisper, Monkey, MeetMe, Jubel, Animo. Dat is zomaar een greep uit het aantal online platforms dat ter beschikking staat aan onze jongeren. Ik moet eerlijk zeggen, ik ken er ongeveer 2 en de rest zijn mij helemaal niks. Maar dit zijn platforms die internationaal bekend staan waar jongeren andere jongeren ontmoeten. Waarom? Omdat ze geïnteresseerd zijn in een digitaal platform, in een app, lekker makkelijk op je telefoon, waar ze dus met hun vrienden kunnen connecteren. Simpel, snel, heel eenvoudig, vaak met een druk op de knop. Trending apps. Ze veranderen van bijvoorbeeld Facebook, want dat is natuurlijk wat voor oudere mensen, zeg maar. En ze gaan al naar Instagram. En vervolgens gaan ze verder naar andere platforms waar zij met hun vrienden kunnen connecten. En als de ene vriend naar het andere platform gaat, gaan ze gewoon mee. En daardoor verandert het ook zo snel, wat de minister ook al zei. Het is om hun leven vast te leggen. Dat is een andere realiteit dan waarin wij zijn opgegroeid. Hun leven op hun telefoon, hun leven bestaat uit video's, uit films en uit foto's die ze met elkaar delen. Wij moeten meer leren van die wereld. Want als wij dat niet weten, kunnen we onze kinderen daarin niet begeleiden. We moeten weten wat ze doen. We moeten weten wat ze kunnen doen. We moeten weten waarom ze populair zijn op dat moment. En we moeten ook weten wat de problemen kunnen zijn als er niet goed met die app wordt omgegaan of met het platform wordt omgegaan. Digitaal, communicatie, platforms online, internet, dat is onderdeel nu van het leven van onze kinderen, van onze jeugd. En wij moeten ons daaraan naar aanpassen. Daarom zijn wij vanuit het coördinatiecentrum met deze campagne gekomen, omdat wij zagen dat hier gewoon een grote behoefte aan is en wij willen niet te laat zijn. We moeten vooraf met onze jeugd praten. We moeten als ouders, als docenten, als social workers, als iedereen die contact heeft met de jeugd, met hun praten. Communicatie moet weer in persoon worden. Ja, niet alleen digitaal. Met deze campagne willen we dus de risico's visualiseren. Het gaat erom van hoe makkelijk is het voor een mensenhandelaar om contact te leggen met je kind. Hoe makkelijk is het om vrienden met ze te worden? Hoe makkelijk is het om ze te overtuigen dat ze toch vooral foto's en video's moeten delen? Want ze zijn toch immers vrienden en daar kan toch helemaal niks gebeuren. En daar zit natuurlijk net het addertje onder het gras, want daar is waar de risico op uitbuiting ontstaat. Want men gebruikt vervolgens de films, de video's, de informatie over waar men woont, waar men naar school gaat, adressen, etc. om de kinderen uit te buiten. Wij hopen dat met deze campagne opnieuw de ogen van iedereen geopend worden. Habri e wowo, zoals de campagne zegt. En dat dus zowel ouders, kinderen, verzorgers, mensen op school, docenten, mensen van de kerk, jeugdclubs, iedereen gaat kijken naar gedrag van onze jongeren. Want daaraan kan je zien dat er iets aan de hand is. Als ze niet meer communiceren of hun communicatie verandert, dan kan er iets aan de hand zijn. Kan van alles zijn, maar ook dat zij door iemand worden uitgebuit. Als er nog meer informatie gewenst is, ga vooral naar onze website www.cmmaruba.com. Maar de campagne is ook al online beschikbaar op dezelfde mooie sociale media platforms, Instagram en Facebook en voor de jongeren op TikTok.